Hey, mijn naam is Blue. Like deze video, abonneer op dit kanaal, anders kom ik naar je huis toe. Joehoe, en belletje aanzetten. Like deze video 3 seconden tijd, anders is een grote kans dat Blue straks naar je huis komt. Maar hey, we hebben bijna boodschappen vandaag, we hebben alleen maar fruit liggen. Dus laten we boodschappen gaan doen. Wat moet eerst gebeuren? My god, zit er hier ook een tracker? Waar is mijn auto gebleven? I don't know, maar dit is wel erg. En mijn tracker is ook gewoon helemaal vastbevroren. Wat? I don't know what it is, bro. Maar we gaan even lekker rijden, dus ja, we komen er wel. Niet met de beste snelheid, maar goed, dat doen we het er maar mee, oké? Dus we gaan met onze tracker en we gaan lekker racen. Let's go. Maar ja, we moeten dus eerst eten bij de supermarkt halen, want zonder eten kunnen we niet ver komen. Maar mensen kunnen voor de 500 likes gaan, dus dat zou amazing zijn. 1000 likes zou maar fantastisch zijn. Laten we beginnen met de 500 likes. Hey, oké, die tracker is tenminste niet nat. Oké, laten we die oppakken. Beter. Oké, kijk, deze is tenminste schoon, snap je? Dus pak maar deze tracker en we gaan lekker op pad. Oké, let's go. Ja, niet met de beste snelheid, maar ik zie er wel bij de supermarkt. En wat doet die man daar? Oké, die is lekker aan protesteren. Die wil waarschijnlijk iedereen alle buitenlandse land hebben. Ik ken deze man ondertussen wel. Maar goed, dat maakt niet uit. We gaan dus hier naartoe en hier is de supermarkt. Wat doen jullie nou weer bang? Zeg, ik ben maar een tracker hoor. Ik doe niks. Hallo. Oké, naar binnen toe. Hallo, zou ik alsjeblieft een paar aardappelen mogen? Kan dat? Ja, maar ik moet je eerst even wat vertellen. Wat is er aan de hand dan? Er raken tegenwoordig heel veel kinderen vermist in de stad. En ik weet niet waarom, maar er is een waterpark geplaatst. En daar gaat iedere keer mis s'nachts. Wacht, is ook s'nachts open? Ja, deze is 24/7 geopend. Maar vooral mensen die s'nachts van de glijbaan afgaan, die worden altijd vermoord. Of komen dood op de grond. En ik weet niet waar het aan ligt. Het zijn eigenlijk wel hele steile glijbanen, hè? Ja, maar daar zal toch niet aan liggen? En wacht, ik hoor daar wat in de kelder. Niet kijken, alsjeblieft. Blijf er weg! Hey! Oké, ik ga gewoon kijken. En wat? Are you freaking kidding me? Deze leeuw heeft een kind doodgebeten. Even serieus. Oh my god. Oké, wat ben jij voor iemand, hè? Hè? Geef me nu geld. Hè? Kom, opschiet jij. Kom. Nee, opschiet hij. Jij maakt kinderen dood. Hè? Leugenaar. Jongen, jongen, jij maakt zeker dood, hè? Kom. Tempo. Dankjewel. Zo. Dag. Hoppakee. Nou, die hebben we gelijk even doodgemaakt. Ja, sorry, joh, maar je blijft van kinderen af. We gaan weer verder rijden. Hoe de hel kun je dat doen, jongen? Even serieus. Het is alsof er een stierengevecht is. Je laat een kind vermoorden door een fucking leeuw of een tijger. Dat kun je echt niet doen. Dat is hetzelfde als ik gewoon een paar kinderen in een kelder ga stoppen met een paar leeuwen. Dat kan niet. Dat kun je gewoon niet maken. Maar goed, we gaan lekker rijden. En terwijl ik met deze video aan het opnemen ben, heb ik ook een vraag aan jullie. Zijn jullie al geabonneerd en hebben jullie het belletje aanstaan? Er zijn twee stappen die je moet uitvoeren. Als je het belletje hebt aanstaan, krijg je altijd melding wanneer ik een nieuwe video upload. En als je geabonneerd bent, dan krijg je hoogstwaarschijnlijk mijn video's ook sneller op je homepagina te zien. Dat krijg je niet abonnees soms. Wel, maar niet altijd. En als je geabonneerd bent, dan heb je garantie dat je video op je homepagina krijgt. Maar één ding wel, zorg dat je altijd de video's volledig tot het bittere einde afkijkt. En als je dat doet, dan komt hij sowieso op je homepagina. Maar goed, dus wij gaan hier lekker naar boven rijden. En oké, hey, wat doe je aan mijn baan, bro? Dat is niet mijn schuld, hè? Ik moet naar boven toe. Oké, laten we dat doen. En damn it. Met een trekker gaat het wel even duren voordat we boven zijn. Dus ik denk dat het een goed idee is dat ik jullie weer boven zie. Dus mensen, tot daar. En we gaan gewoon lekker naar boven rijden. Nou mensen, dit heeft echt gewoon meer dan een uur gekost. Maar we zijn uiteindelijk boven, dus dat is goed. Damn it. Het is nog wel steeds licht. Daar is dus de glijbaan. En damn it, bro. En we hebben hier een fietsje. Maar voordat we even gaan de glijbaan afgaan, ga ik eerst even lekker genieten van de fiets. Even gewoon, dat moet ook gebeuren. Wapenweg trouwens, wat hebben we niet meer nodig. En ja, laten we de fiets gaan pakken, man. Even serieus. Laten we even gaan stunt op het skatepark. Let's go. Woo! En, auw, dat was een heel slecht idee. Maar goed, nieuwe kansen, nieuwe ronde. Dus laten we dat doen, hè. Go, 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 go. Zo, kijk, dit is beter. Oké, meer snelheid. Let's go. En, go, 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 go. Juist hem, juist hem, juist hem. Oké, en dan gaan we zo. En dan gaan we ook even dit over. Wat was dit? Oké, dat is een beetje gek. Maar dat maakt niet uit. Oké, dan gaan we nog één keer. We gaan proberen nu een flipje te maken, ja. Dat lukt niet. Andere fiets misschien. Oké, we proberen met deze misschien even een saltotje te maken. Dat is wel beter, hoor. Oké, deze is beter. Oké, go, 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 go. En? Damn it! We kunnen het gewoon! That's amazing. Oké, dat was niet echt de bedoeling, Franklin. Oké, en we gaan dus over die andere schans heen. Dus laten we dat doen. Oké, een salto, hè. Let's go. En? Auw. Oké, deze zit wel heel pijn. Als je dit echt zo doet, heb je waarschijnlijk een gebroken schedel. Of je schedel ligt op tweeën. Beter niet doen dus. Goed, ik pak deze fiets al. Die gaat toch een stuk sneller dan ze trekken. Dus ja. We gaan dus even daar naartoe en let's go. Oké, ik ga dus even lekker een ijsje bestellen. Hallo lieve schat, zou ik alsjeblieft een ijsje mogen? Maar natuurlijk, en welke wil je? Even kijken, welke heb je eigenlijk? Oh, ik zie er al iets leugeler hoor. Ik wil die twee chocoladebollen van je hebben. Oké, ja, bij deze krijg je twee chocoladebollen. Dankjewel. Dat kost dan 7 euro. 7 euro? Ja, voor één bol. Hoezo? Inflatie, hè? Oké, bij deze. Wel een lekker ding trouwens. Ik zou het wel doen. Maar goed, dan gaat het even om. We gaan even naar de volgende. En Justin Bieber? Are you kidding me? Hey, Delano, hoe gaat het? Ja, maar mij gaat goed. Hoe gaat het met jou, Justin? Ja, goed. Alleen, luister goed, hè. Ik zou je maar niet s'nachts zijn als ik jou was. Hoezo niet? Kijk, luister. Als je s'nachts bij kinderen wordt, word je steeds meer vermist. En ja, ik weet ook niet precies waar het aan ligt. Maar iedere keer zie ik altijd een blauwe man lopen, een oranje man en een groene man. Echt waar? Ja. Zie je die ouders met kinderen daar? Ja, ik zie wat ouders, ja, en kinderen. Die gaan straks vermist worden. Weet je het zeker? Ja. Oké, ik ga nu even open pols over te nemen, ja, bij die ouders. Hey, papa, mama van kinderen. Hoe gaat het? Ja, goed hoor. Hey, luister. Wat je nu doet, nou, die kinderen gaan vannacht vermist worden. Fuck, ben je wel naar binnen?
goed aan je hoofd. Doe eens even normaal, man. Hé, hey, ik bedoel het niet zo. Maar luister, je gaat ze hier tot snel houden, hè? Ja. Oké, daar gaat het om mis. Oké. Nou ja, in ieder geval Orange. Hoe gaat het met Orange? Ja, goed hoor. Oké, en daar hebben we nog een kind. En oké, dat is Blue als het goed is. Blue Child. Hey, Blue Child, hoe gaat het met jou? Ja, goed bij jou. Ja, lekker. Oké. En laten we van de glijbaan afgaan. Cool. Oké, we moeten wel heel veel trappen gaan lopen voordat we de glijbaan bereiken. Maar hé, hey, laten we de glijbaan ook gelijk testen. Misschien is er ook wel een kind boven, dat weet ik niet. Maar goed, ik zie jullie boven weer. Cool, ik ben helemaal moe van trappen lopen. Even serieus. Oké, we hebben hier wel een verrekijker. Wat is dat? Ja, telescoop, dat weet ik ook wel. Maar goed, even kijken. Oké, eens even zoomen. En hoe ver kunnen we draaien? Oké, dus heb je. Oh, je hebt echt uitzicht op de stad. Nice, cool. That's cool, bro. Maar ja, als dat het is, dan is het zo. Goed, we hebben gekeken en nice. En daar is een kind. Wat doet dat kind daar trouwens? Hé, hey, ga even de glijbaan af? Ja! Ik ga het duwen, ja? Dat is goed. Kijk, oh, snap. Dat moet ik niet doen. Let's go! Ga maar! Zo, dus dit kind gaat van de glijbaan af. Nice. Oké, dit ga ik ook van de glijbaan af. Let's go. 3, 2, 1. Yo! Woe! Let's go! Oh my god. Dat kind staat vliegen, maar waar gaat ze snel? Oh my god, jongen. Oh, yo! We vliegen bijna de bocht uit. Nou, ze heeft een veilige glijbaan, dat kan ik je wel zeggen. Maar goed, dat maakt niet uit. Laten we ook even vliegen. Let's go. 1, 2, 1, 2, 3. Level up. Level up. Level up. Let's fly. Oh nee, wacht. Oké, we landen gelijk het water in. Nice. Oké. En hopelijk is dat kind ook veilig geland, of niet? Oké, dat kind ligt lekker te zonnen, denk ik, in het water. Nou, dat kan. Hij is niet van beneden gekomen, dat is het belangrijkste. Nou, die komt vanzelf alweer boven water, jongens. Laten we nog een keertje gaan. Maar nu gaan we van die hele steile. Let's go. Oké, laten we één keer gaan. En dan gaan we dan. Woe, yo. Woe, let's fly. Oh my god. Woe, yo. Oké, daar gaan we dan. Zo, en plons. Nou, dat kind is hartstikke dood. Ja, sorry, dat is niet de bedoeling. Maar goed, het is wel een mooi glijbaantje. Eerlijk is eerlijk. Maar het wordt alweer bijna nacht. Laten we eens even wat eten halen, man, want ik heb honger. Laten we de helikopter gaan pakken. Ik denk dat het een goed idee is. Eerlijk, jongen, dit zwembad is erg voorzien voor alle luxe. En dan gaan we s'nachts terug. En hopelijk gaat het wel goed komen. Oké, laten we de helikopter gaan pakken. Ik wil even vliegen, man. Eerlijk is eerlijk, dat is ook wel fijn, hè? Ik heb dat nog nooit echt gedaan met de helikopter. Tenminste, niet in deze game. As we speak, voor alles een eerste keer. Let's go. Oké, daar gaan we dan. Woe! Oh my god. It is Los Santos. En Los Santos is so beautiful. Nou, hier komen we dus vandaan. Eerlijk, mooi man. Kijk dan. Dit is gewoon het waterpark, hè. Helemaal nieuw. Heel mooi. En vooral heel gaaf. Maar we moeten dus daar zijn. Niet goed voor het milieu om met zulke korte afstanden een hele trek af te leggen. Maar ik zie het pretpark al. En we gaan lekker naar het pretpark toe. Dag waterglijbaan. Ik zie wel een vliegtuig vliegen daar. En nog een helikopter. Oh my god. Als hij maar niet crasht. Oké, hier zo. Boom. Kijk, perfect geland. Alright, we zijn dus op de begaande grond. En we gaan dus even naar de volgende plek toe. En dat is. Ja, we gaan de achtbaan in. Heel lekker ding. Sorry. Ik wil even iets doen. Maar goed. Go, go, go. Oké, en daar is de achtbaan. Laten we van de achtbaan gaan. Oh my god. Ik wil het wel doen. Daar gaan we. Oké, en we gaan dus lekker omhoog. En dan gaan we gewoon even genieten. Even doen. En dan wachten we gewoon tot avond is. En dan gaan we. 3, 2, 1. En. Level up. Let's go. Woo! Oh my god, we're fast, bro! Woo! Daar gaan we. Oké, dit is hard. Kijk hoe freaking nice het is. Damn it. We zijn bijna beneden. Oké, dus dit is de achtbaan natuurlijk van Los Angeles. Let's go. Of Los Santos, maar dat maakt niet uit. Oké, dat was me toch even een ritje, jongens. Even serieus. Kunnen we hierin? Nee, dat kan niet. Maar goed, we gaan eens lekker verder lopen. En laten we dat doen. Daar is Green. What in the world is Green doing now, right now? I don't know. Hij gaat de wc's in. Oh nee, we gaan hem even bespioneren. Oké, wat gebeurt hier nu? Nee. Are you kidding me? Don't do that. Nee. Kidding. Dit meen je niet. Oké, we gaan Green even heel stilletjes aanvallen hier. Dat is niet goed. Green, what the hell? Stop er daarmee. Kom, lig jij. Zo, doen. Zo, hoppakee. Jij hoort hierbij, vriend. Wat denk je kind aan te vallen, hè? Jongen. Hey. Zo, denk je dat? Au, hey. Niet doen, Green. Stop. Zo, lig jij. Want niks met je te maken hebben, bro. Oh, kom je nog een keer. Au, hey. Zo, hoppakee. Vliegen zul je. Nou, daar lig je dan, vriend. Dag. My god, dat is Blue. Wat een sukkel ben jij, jongen. Even serieus. En wegwezen hier, heel gauw. Voordat we straks problemen hebben. En problemen, dat moet je vermijden. There is a chopper. En ik denk dat mijn één moment is om te gaan. Want ja, we hebben niks meer te zoeken. En moeten we terug naar het grote gebouw. En het is al avond dat worden. Maar ja, 3 uur s'nachts, hè? Glijbanen. En dat is niet veel goed nieuws. En die kinderen zullen er vast nog zijn. Kun je die ouders zullen vast wel ongerust zijn over Green? Ik weet het zeker. Die zullen op zoek zijn aan Green. Maar ja, zullen we het eerlijk vertellen? Ik denk het niet. Ik denk als we eerlijk gaan vertellen dat ze een shock zijn. Ik denk dat we het achteraf moeten vertellen. Want ja, Green is toch al dood. Je kunt er niks meer tegen doen. Wat ze ook willen doen, het kan niet. Hij is dood. En ik vind het hard om te zeggen, maar het helaas, ja, ik kan er gewoon niks tegen doen, man. Maar we moeten eerst even hoog komen dat we kunnen landen. Eerlijk, we zijn nog veel te laag. Alright, guys, daar is het dan. Het hele mooie waterpark. En daar is de landingsbaan. Oké, laten we gaan landen. En hey, er staat een helikopter. Van wie? Wie is die helikopter? Oh my god, ik wil hier gaan landen, man. En dat kan niet eens omdat er een andere helikopter staat. Ja, hoe dan? Oké, dan gaan we gewoon daarnaast landen. Heel simpel. Of we landen gewoon op de grond, dat kan ook. Dus gewoon hier zo dan. Zo.
Nou, die is geland. En daar zijn de parents van haar kind weer. Hey, papi en mami van haar kind. Hé, er is wat gebeurd. Mijn zoon is even mis. Behalve Orange dan. Wat doet Orange daar trouwens? Ik heb geen idee. Ze zijn allemaal vermist geraakt. Echt waar? Hoe dat dan? Geen idee, man. Oké, we gaan even kijken. En Green, weet je waar die is? Ik weet het niet. Maar ik weet in ieder geval wel dat Bluebird skateveld is. En Orange? Where the hell are you, bro? Ik heb geen idee. En er is een auto, maar die gaan we lekker berust laten. En ja, die zijn allemaal nog wel. De medewerkers, die worden niet vermoord. Die worden allemaal rust gelaten. Of zijn hun misschien stiekem de moordenaars? Ik weet het niet. En hey, wie zien we daar? Blue zat skaten, hè? Nou, dat geloof ik gelijk. En wie zijn daar dan? Nee, joh. Oh my god. Oh nee, dat meen je niet. Hey. Oh my god. Are you kidding me? Nee. Blue, wat doe je? Gek. Ouwe, wegwezen jij. Zo. Ga vliegen jij, hè? Zo. Jij mag er lekker naast liggen, vriend. Oké, precies zoals ik al dacht. Oké, Blue. Daar ga je. Zo, dag. Nou, die hoeven we niet meer te zien, hè? Ga maar lekker landen, Blue. Doei. En ga je op de grond? Nou, die is dood. In ieder geval, van Blue hebben we geen last meer van. Maar oh my god, hij heeft dat kind ook vermoord, hè? Oké, dan gaan we even kijken gauw wat Orange doet. Want ik weet niet wat er met Orange aan de hand is, maar... Oftewel, het oranjeharig kind. Laten we gauw naar boven fietsen. Of ja, gewoon lopen. Daar is de glijbaan. Ik vermoed dat hij bij de glijbaan wil afgaan, maar goed, we gaan zien. Alright, guys, we zijn dus op de glijbaan gekomen. En ik hoop dat het allemaal goed gekomen, man. Eerlijk is eerlijk. Maar goed, ik zie... nee, dat meen je niet. Are you kidding me? Hey, niet doen, Orange. What are you doing, bro? Oh nee, are you kidding me? Hey. Goh, je mag achteraan, vriend. Orange, niet doen. Hey, nee, Orange, jij gaat dat niet doen. Zo, go. Daar ga je dan, hè? En weet je, ik ga er achteraan. Oké, mensen, daar gaan we. Woo, let's go. We gaan Orange even achteraan, vriend. En we zullen eens even kijken wat er met Orange is. Oké, daar gaan we dan. Vliegen. Yay. Oké. Alleen die ouders zullen niet blij met mij zijn. Oh, nou, we zijn in ieder geval geland. En waar zijn die ouders nou? Hey, waar zijn die gebleven? En oh nee, dat meen je niet. Mama ligt in het water en die is ook dood. Oh my god, wie heeft dat nou weer gedaan? Geen idee. En daar heb je papa. Heeft Orange het allemaal veroorzaakt? Nee. Are you kidding me? Leef je nog? Nee, die leeft niet meer. Oh nee, ze zijn allemaal dood. Oh my god, mensen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Like deze video. Abonneer je op mijn belletje aan. Ik zie je later terug bij een nieuwe video. Adios.